Aleida Norbruis pakt gouden medaille in Rio. Usdraaf de Derk wint voor het eerst in Sagier een race. Dit is het Frieske Nijs van sneeuwend 10 september. Het fietster Aleida Norbruis heeft op de Paralympische Spelen in Rio een gouden medaille won op een 400 meter tijdrit. Haar winnende tijd wie 36,908 en daarmee verbeteren ze haar eigen wereldrecord. Norbruis won jeder al brons op een 3 kilometer achtervolging. Ze komt deze spel nog een paar keer in actie. Een moaarsbrokje voor ondernemers vanmorgen in Drachten om te vieren dat het project Vogelzang zo goed als klaar is. Het project is bedoeld om het winkelcentrum van Drachten van het westen uit beter toegankelijk te maken en zo meer met het centrum te verbinden. Stopjachten binnen vervangen door een rotonde en op het plak van het busstation binnen parkeerplakken online. Het is in ieder geval een entree. Men shot het centrum. Dat was altijd het probleem van Drachten. Op het moment dat je Drachten het centrum benadert, zie je alleen maar geparkeerde auto's en achterkant van panden. En nu hebben we het centrum in feite naar buiten hellen. Zodra je dus binnenkomt, zie je ook nadrukkelijk het centrum. Uiteindelijk willen we een compact centrum, maar wel een compact centrum wat toegankelijk is en wat ook aantrekkelijk is, zeg maar, om hier te kunnen gaan winkelen. En dat is geslaagd. Het project Vogelzang maakt deel uit van een masterplan om het hele winkelcentrum van Drachten toegankelijker te maken. Jeder waard de omjouwing van de Lawaai en het Raadhuisplein al ompakt. Het masterplan is een stuk minder ambitieus als bij de start, begin deze eeuw. Nee, appartementen, meer winkels en een casino. Dit er vanwege gebrek aan belangstelling en de crisis net van kwam. Je kan allemaal wel grote ambities hebben en dergelijke, maar uiteindelijk gaat het erom wat is in de praktijk te realiseren. En dat hebben we nu gedaan en daar ben ik tevreden mee. Op de Lege Herenwaai bij Stiens is justerjoen een vrachtwagen met elektrische fietsen uitbaand. De brandwacht rukte manmachtig uit om zo vast te komen dat het vuur oersloeg naar Wenningen en bosjes in de buurt van de vrachtwagen. Om het vuur goed te bestrijden moest de brandwacht de vrachtwagen loskepelen van de trailer met fietsen. Roenom in Friesland kon nu het monumenten bezoend worden in het rand van de jaarlijkse Monumentendag. Een bijzonder plak wie de Turkse Hagia Sophia moskee in Snits, gebouw uit 1928. Ja, dat werd een jeugdherberg en in 2012 verbouwd daar moskee. Wij zijn vorig jaar gevraagd door de gemeente van wilt u meedoen met de Open Monumentendag? Nou, dat hebben we natuurlijk, we zijn een monument. Maar we zijn meer dan een monument, het is een moskee en een moskee, ja, dat roept vragen op. Dus we dachten, nou, we gaan informatie geven over de moskee. We zijn ook een Turkse vereniging. Nou, er waren een heleboel enthousiaste mensen die zeiden, nou, dan moeten we onze Turkse cultuur ook laten zien. Dus heel veel eten is er dan ambachtelijk gemaakt en allerlei dervisvoorstellingen, et cetera. Puur om het cultuur en de moskee op een positieve manier naar voren te brengen. Dat is ons doel. Ja. Cambuur won justerjoen in eigen huis met rommesievers van Almere City. De Ljouders winnen in de eerste helft de volle better, maar doelpunten voelden nog net. Na een uur zette Javan Andersson de Ljouders op een voorsprong. Hoefdraad maakte in de slotfase de 2-0. Na een single van Almere bepaalden Martijn Barto en Erik Bakker de eindstand op 4-1. We spelen natuurlijk elke wedstrijd wel goed voetbal. En dan vergeten we te scoren. En blijven de punten blijven weg. En vandaag zet je een goede pot neer. En eerste helft maak je dan ook nog geen goal. En dan denk je, zitten we in de rust en rustig blijven. Die goal komt wel. En tweede helft zie je het, dan komt hij. Ik heb met vlagen genoten van mijn ploeg en ook van het publiek wat er massaal achter ging staan. Want ik denk dat die mensen ook wel zien wat de intentie is. En dat het niet altijd lukt, ja, dat hoort ook bij voetbal. Saai zie je erop wachten, maar juist wie het eindelijk zo viert. Dirk Buitenzorg, het draafhinder dat in 2010 door de sportredactie van Omroep Friesland van de Slacht redden waard, het zijn eerste koers woen. Na een verschate ereplakken op Wolvengeer wie Dirk nou de sterkste op Duindicht. Koerscommentator Hans Zinnige van Wolvengeer zegt dat alles in deze race goed ging. Dirk Buitenzorg aan de buitenzijde neemt de leiding over met Jossebeek. Aan de binnenkant is het Rob van Toor met Fanatic Star. Maar Jossebeek wint met Dirk Buitenzorg. Wat een prestatie. Ik geloof 37 starts nog nooit gewonnen. Of 36 starts en dit is de 37e en je wint ermee. Ja, maar een goede trainer. Hè? Wat kan ik doen? Hij zegt mij juist alles wat ik moet doen. Hij kent zijn paard van binnen en van buiten. Hij heeft altijd een ongelukkige koers gehad, die man. Maar Arend is een goede trainer en dan is het makkelijk met die paarden te winnen. Hè. De nije-piqueur, de rol daarvan is dat deze man dus een verschrikkelijke soort ervaring heeft.
En dat hij alle koersen zoals in Europa won, had hij er binnen. En ja, het is een toegevoegde waarde. Ja? Ja, dat is gewoon zo. Die man, je ziet gewoon de sterke punten van zijn hinder en de zwakke punten. En die buit hij uit. Ja, dit is vanzelf geweldig. Dit is een droom die je altijd had. Maar ja, het wordt maar 6 jaar lang van prijzen, maar vooral ik van schienslagen. En nou, dan in één toch die overwinning. Ja, dat is een sprookje wat helemaal uitkomt. Van slachthinder naar prijshinder. Wat wil je nog meer? Dit is het begin van meer? Normaal wel. Als je bijvoorbeeld als je bloed en heeft het nog wat beter. Hij had het nooit teruggaan wat er gebeuren moet. Ja, dat is een beetje apart met hem, maar hij is een beetje eigenzinnig. Nou, daarom had er een beetje een apart verleden. Maar het is, ja, ik heb er altijd wel vertrouwen in. In Burgum wie het huiskeer van de Frieske vierleplegende Bart Helmholt. Een verslag van Firk Wijma. Nog één keer met Bart Helmholt zijn keuzen vertonen in Burgum op de vierlepskans. Maar hij had het net makkelijk deze wedstrijd. Hij perst er hier 19,28 meter uit. Goed voor het 4e plak in de voorronde. Zijn teammaat Nart Bronsma docht betere zaken in de finale van de nationale competitie. 20,65 meter betekent dat hij de nieuwe leider wordt. Maar de grote man wordt Jacco de Groot uit Woerden. Want die perst er een scoresrecord uit van 21,27 meter. Exact gelijke 4 als de 4e sprong van Bart Eer op deze batte. En hij wint daarmee de nationale competitie. Nog één keer beziekt Bart Helmholt die 22 meter te bedwingen. Maar dat slag het net. En dus zit het er helemaal op voor Helmholt. Ja, in die 22 meter wie het echt de allerlaatste kans. En als ik dan zie hoe makkelijk Jacco weer hoe die 21-20 in springt, dan denk ik van ja, ken je het dus wel heel vier. En dan lijkt zelf niks in. En dat is wel gelukkig heb ik des Barts om daarvan te balen. Dus ik vind van mezelf dat het even mij en dan maar we waarom zien. Du bent vrij, du bent geen tablebber meer. Nee, dat is wel ja, daar mag je wel om denken, maar daar ben ik nog net zo goed in. Dus, ja, dat zal misschien morgen of zo wel komen, het besef van, nou ja, dat wil je helemaal kleren. Ga mooi tijd gewoon. En dit is Joert van Sneu 10 september. Volg je het Frieskenijs 24 uur via omroepfriesland.nl of jog op de Omroep app. Nog een noffelijk joen.